Ik ben in Rensum geweest, onderwijs naar Jeannette en Herman. Ja, Jeannette is al 2 jaar ziek, dus Herman moet een prutter in het huishouden doen. Nou, maar dit mooie Valentijnspakketje wil Jeannette en Herman zeggen dat ze super trots op hem is. Familiebos, ja, dat klopt. Zal ik even ombellen? Stapje naar achteren even maar. Sure zoon. Goeiedag. Jo ben vast Herman. Ja. Kun je een stapje naar voren doen misschien? En jouw vrouw ook thuis? Ja, zeker. Zal ik ze even roepen? Ja, graag. Ja, oké. Cadeautje voor jou, Herman. Voor mij? Ja, volgens mij wel. Klopt helemaal. Kun je vertellen waarom dat je dit pakketje van je man aan wilde? Ik ben al 3 jaar ziek en op de ik aangehoord nou. En qua huishouding en dergelijke is het me alle te volle. En hij, als er is, hij kookt op het ogenblik en hij maakt het skin en stofzoegt en weet ik wat al hier. En dat ben ik helemaal net wend. Dat hij dat die ik oors altijd. En hij is het van huis uit echt helemaal net wend. Dus wat dat betreft vind ik het geweldig. Ben ik hartstikke super trots op hem. Ja, je laat me blozen. Ja, wat vind je ervan dat je vrouw dat voor je doet? Nou, leuk. Niet verwacht. Nou, ik jou om je oor, dus alsjeblieft. Het is een lekker pakketje, er zit van alles wat in. Dus dan kun je hem daar lekker van genieten, toch? Geweldig. Zie je wel wat erop staat? Ja. Nou, hartstikke bedankt. Ja, leuk. Wat een leuke verrassing. Want ik kreeg juist het mailtje en toen hiek ik net in de gaten zo van dat je met komen zoen, zeg maar. Maar ik denk, nou, dit is super. Wat een verrassing. Wat een leuke dag. Het maakt ook een verrassing wezen natuurlijk. Dat is wel het allerleukst. Nou, geniet ervan. Nou, Ja, met bedankt. de wand. Oké. Ja, komt helemaal goed.